De broedende vogels van beleefde lente. Vrouw Merel broedt op 5 blauw-groene mereleitjes. De merels zijn aan hun tweede leg begonnen. En de eitjes komen alweer bijna uit. Man brengt zijn broedende vrouw wat lekkers. Van de 5 kleine ooievaars zijn er nog maar 3 over. Zoals elk jaar natuurlijk redden de zwakste ooievaarskuikens het niet. Moeder die sleept het dode jong van de ene naar de andere kant van het nest. Uiteindelijk heeft vader de moed om hem over de rand te laten vallen. Nou, zo te zien zijn die laatste 3 sterk genoeg om het te redden. Vader Koolmees wil zijn kuikens voeren. Ga eens opzij, moeder. Nee, niet voor jou. Hup. Zo. Goed eten, jongens. En daarna poepen. Billen omhoog. En vader gooit het poepzakje buiten netjes weg. Ook de slechtvalkuikens willen eten, maar vader heeft moeite met het inzetten van de landing. Wind tegen op 130 meter hoogte. De 3e poging lukt. Touchdown. De kuikens zijn nu 3 weken oud. En hoe groter de kuikens, hoe groter de prooien. Een vreemde man komt de torenvalken storen. Moeder slaat goed van zich af, maar de man laat zich niet kennen en blijft klieren. De kuikens reageren door plat op de grond te gaan liggen. Uiteindelijk keert de rust weer en krijgen de jongen goed te eten. Een muis. Het land bij de steenuilkast wordt gemaaid en dat betekent woelmuizen. De een na de ander wordt binnengebracht. Er ligt al een flinke stapel. Voor de variatie brengt de vader ook dag en nacht meikevers. Ha, moeder is niet thuis. Man ziet zijn kans schoon. Die is voor mij uit de voorraadkast een welverdiende woelmuis.